Goedenavond allemaal. Ja, ik begrijp dat u een petitie wil overhandigen. Misschien handig als de raadsleden even bij mij in de buurt gaan staan. Geef ik u graag het woord. Gaat u gang. Ja, oké. Nou, we zijn de petitie gestart omdat we merkten in de diverse wijken dat er eigenlijk niet echt een goed beeld bij was door de bewoners wat voor type evenementen de gemeente eigenlijk voor ogen had. Door de fotootjes zeg maar, in de krant leek het à la Geinbied, zeg maar, met ongeveer 500 bezoekers. Maar toen ik de stukken ging lezen, zagen we, en met mij al deze mensen die hier staan, zagen we dat het toch wel degelijk ging om 1000 tot 5000 bezoekers. En 6 tot 12 keer per jaar. Dus als ik dat ging uitleggen aan mensen in de wijk, dan dacht ik, maar dat wil ik ook niet. Dus toen zijn we met elkaar de petitie gestart, omdat wij zoiets hadden van, we willen echt de gemeente laten weten dat wij bijvoorbeeld als bewoners van Nieuwegein dat niet in het park zien. En dat er een evenemententerrein moet zijn voor jongeren, zijn we het volgens mij allemaal over eens. En ook kwam ik erachter dat er eigenlijk al een evenemententerrein was in Nieuwegein, wist ik ook niet. Volgens mij heel veel mensen in Nieuwegein niet. Nee. Maar het is er dus wel en waar het eigenlijk dus heel goed gaat. Dus laten we daarnaar kijken. Wij hebben zeg maar, de petitie hebben we heel klein gehouden. Ze hebben het niet groot gebracht in de media. We hebben er eigenlijk meer door de gesprekken met mensen aan te gaan. Door middel op de markt te gaan staan, bij Parkhout, waar heel veel jongeren ook zijn, hè, die zelfs de flyer meenemen. Ik ga mijn hele team laten tekenen, maar we willen dat ook niet hier. Dus zo leeft het onder de bewoners. Dus ik hoop dat jullie echt willen kijken van, er zijn inmiddels, volgens mij 3281. Ik gaan de laatste stap. Dat gaat hier ook gesloten worden, volgens mij. Dat gaat gesloten worden, ja. 3281 schrijven we op. Als je dit afzet tegen de mensen die geënquêteerd zijn. En vierde volgens mij daarvan vindt het goed en heel goed dat er een evenemententerrein komt voor Nieuwegein. Het zijn 2200 mensen. We hebben ruim 1000 mensen meer die dit echt niet zien zitten. Dus ik hoop echt dat jullie dit als participatie willen meenemen in jullie overweging. Want ik denk dat jullie anders niet aan het participeren zijn, maar alleen aan het informeren. En ik hoop echt met alles wat in mijn hart zit, dat jullie willen gaan participeren. Want dat moeten we met elkaar gaan leren. Dank u wel daarvoor. Ja. Met mijn pakken. Ja, ik wil eigenlijk vragen of dat een aantal mensen die open zeg maar meegolven. Want ik heb het helemaal niet alleen gedaan. Al deze mensen staan hiervoor. Die hebben hier aan meegolven. Dus ik wil vragen of dat de andere mensen het willen gaan uitreiken. Ja. Ja? Nou. Voorzichtig met de pak. Ja, dank u wel. Ik wil graag overhandigen. Ja, ik neem hem graag in ontvangst. Dan gaan we zo even op de foto, denk ik, voor de mensen die daar klaarstaan. Dank u wel voor de overhandiging van de petitie. Voor het ophalen van zoveel handtekeningen. Ik neem hem namens de gemeenteraad in ontvangst. Ik zal dadelijk in de gemeenteraad ook even melding maken dat we deze petitie van u hebben ontvangen. Ik mag u wel verzoeken om daarna niet met deze bordjes nog zichtbaar in beeld te zijn. Nee, maar dat weten we wel. Dus daarom doen we het ook even aan de buitenkant. Als u wilt, kunt u nog even in gesprek gaan met de raadsleden die hier aanwezig zijn. En dan ga ik mij even voor hebben. Dank u wel. Dank u wel. Dank u wel. Ja. Nou, daar ook even. Ja, ik ben nu maar voorzitter.